Het Korps Politie Caribisch Nederland vraagt aandacht voor het volgende. In de nachtelijke uren van donderdag 14 september 2023 heeft een brandstichting aan de Caia Hollanda plaatsgevonden. Op desbetreffende dag werd een auto die geparkeerd stond buiten het erf van een huis in brand gestoken. Het KPCN verzoekt uw hulp bij het opsporen van de verdachten. Op de volgende camerabeelden zijn de verdachten op de fiets te zien voordat ze het voertuig in brand steken en nadat de daad al is gepleegd. Herkent u deze personen of beschikt u over mogelijke informatie die naar hun zou kunnen leiden? Neem dan contact op met de politie via 715 8000 of via de anonieme tiplijn 9310.